Dag dames en heren, van harte welkom bij Allotria TV, het programma wat de gezelligheid terugbrengt. Nu zal ze dat juist zien, als ze eigenlijk toes moest blijven of wils blijven, dan lijkt overal in Zuid-Limburg te sneeuw. Nu zien de lui die er naartoe gaan, maar er zijn ook lui die gewoon niet naartoe, die is het te druk of simpelweg, ze kunnen niet gewoon. En voor die lui hebben we weer het volgende programma gemaakt, gewoon een minuut of 3-4 sneeuw in Zuid-Limburg, rondom de Veilenerbossen en rondom Vols. De beelden zien van Jean Gele. Daar gaan we. Allotria. Dat hoort het dan weer. Bedankt voor het kijken. Zo'n beelden even zo. Bedankt voor het kijken en nu keren tot de volgende keer, want dan hebben we weer een ganz ander programma voor u. Denk eraan, hè. Allotria TV brengt de gezelligheid terug. Dag.